de laatste liedjes gaan klinken. Weet nu al dat ik het mis. Vastelovensfinale, samen schritten weer af. Vastelovensfinale, samen nog een keer Allah. Samen nog een keer Allah. Ja, samen nog één keer alaaf. Welkom hier op de maat in Gulpen bij de grote Gulpener vastelavondsfinale vergunt carnaval 2016 afsluiten. Maar dat doen we met u hier allemaal op de maat en de lui natuurlijk aan de televisie. Dat klopt zeker. Welkom allemaal. En hier neven mij staat een heel bijzonder koppel. Jeugdprins Dilano en minister Hofnar Stan van de Garenkieker van Gulpen. Geef ze een applaus. Ja, en ze hebben jubileum. 5x11 hebben ze. Geweldig. En ze hebben het masker vast, het masker dat voor strak. En ze binnen tegen 12 uur gaat, dan mogen laten. En dan is het echt helemaal afgelopen. Maar zo weet is het nu nog niet. Want de stemming die wordt immer beter en die zit er al goed in. En hier staat een ontzettende grote groep prachtige artiesten te wachten. Die hier vanmiddag en vanavond achterin volgen. En u gewoon verblijen met al hun schöne klanken. Hoe gaan we met beginnen, Erwin? Ja, we beginnen meteen met een echte knaller. Ze komen uit Lummerig. Ze staan wel zo dicht in de LVK-finale. Hier is voor u Cartouche. Achterlopen, is zo wiet, is het nog, hoe is het team? Zijn je met? Dat zit bij ons in de familie, en dat wist we niet meer doen. Zelfs van naar de golden Willy, kom met de wasseloven doen. Dat zit bij ons in de familie. Oh, dus deze apenkup. Die hebben allebei hetzelfde noord en elke handen. Elke zo gek wie een schub. Geen dubbele ons moet we zeggen. Deze spat zijn zouden vingen. Als ik ga wat opgebeuren. Dat schat wat bij ons leven. Hier zit nog een schep te doen, staat een schep wat kraps gewoon. Een schat zijn jong is opgestopt, heb 4 dagen afgeteld. Op de 11e november, kijk van binnen hier gaat los. 1 november op de kalender, gebeurt kabinetvados. Ja! Zit bij ons in de familie, en dat wist ik niet meer doen. Zelfs vandaar dat golden Willy, kom met de vasteloven doen. Dat zit bij ons in de familie. Oh, dus leek ze apenkup. Die op de allerlei en samen al en elke man en elke zo gek wie een schub. Stufke van het tekstje snijden, was het op een scheepje snijden. Zout die van de koude couch, Ken het nog scheepjes onderuit. die van de lust, die van de kwee, die van het zand, die van de heen. Die komen aan een ei op mijn grootfamilie goed te doen. Hier wordt ganse dagen zongen, carnaval muziek geblieft. Ganse hoofd, boven en zongen, Zingt aan het hoog. ze gaan het hoogste in zingen, samen. Het zit bij ons in de familie. En dat wist ik niet meer hoe. Zelfs vandaar dat golden Willy, kom met de vasteloven doen. Dat zit bij ons in de familie. Oh, we Zweedse apenkup. Die hebben allebei hetzelfde goal en elke handen. Elke zo gek wie een schub. Wie de kanter bij ons niet even zegt, dat er een nee van de bellen heeft. Ja, het hoogste lied heb je gezongen en ik weet zeker, je hebt die wolken weggedreven. Doe alleen een paar meter nog en dan gaat de zondag nog even zien. 4 vuil in de schoot, Geer ook.
Ja, zeker, dan slok je het hier. Allee, hok lekker in. We gaan hem zingen. Kom maar, even zoekelen. Hoepapa is verrug, ja. Let op, hè. Grete, hoepapa. Vier vuilen als school. Vier vuilen als school. Vier vuilen als prima. Geen om het plezier. Geen om het plezier. Nee, op geld en tida. Weer van het gooien hebben heel. Is nou eens de ret te vieren veel. Lekker gegeten aan de rest. Dan hebben we veel China. Ik heb er geheuren, hoppapa, kom maar. Nu pak vastenavond of ik ga welk moment. Weer feestelijk en aftaan is al onbekend. Door postproverieën, antenen vol gaas. De show zit daar blink aan de zee van de Maas. De show zit daar blink aan de zee van de Maas. Weer vuilen als school. Weer vuilen als school. Weer vuilen als prima. Geen om het plezier. Geen om het plezier. Nee, op geld en tida. Weer van het gooien hebben heel. Is nou eens de red te vieren veel. Lekker gegeten aan de rest. Daar hebben we China. Hoppapa, laat ik wel horen. Kom maar. De Limburgse liedjes, die kent iedereen. Als jongens en meisjes, die houden van één. De Limburgse geest, der maakt alles compleet. Ja, zeg het nou zelf, wat heb voor idee. Ja, zeg het nou zelf, wat heb voor idee. Vier vuilen als school, vier vuilen als school, vier vuilen als prima. Geen om het plezier, geen om het plezier. Nee, op geld en tida. Wij van het gooien hebben heel. Is nou eens de red te vieren veel. Lekker gegeten aan de rest. Daar hebben we China. Kijk maar op je geer, kijk maar jongens. Het gras is zigeunig. En dan ook meer blauw. En dan is hij gewonnen. En niks moet gauw gauw. We hebben hier alles, ja neem het maar op. Nou, de beste shake, de lekkerste woos en het lekkerste over de stop. Shake, woos en het goed over de stop. Vier vuilen als school, Vier vuilen als school. vier vuilen als prima. Geen om met plezier, Geen om het plezier. nee op geld en tida. Weer van het gooien hebben heel. Is nou eens de red te vieren veel. Lekker gegeten aan de rest. Daar hebben we China. Lekker genieten aan de rest. Daar hebben we China. Lekker genieten toch? Ondanks het weer, maakt niet uit. We gaan schruimen en burmen. Schruim en bum. Met de paraplu, laat maar gaan. Hop, tel maar af. Stel je voor. Dit is hier een caféke. Maar het is een café zonder muziek. Er is geen shoebox. Er is zelfs geen CD. Op schuim en burmen veel. Die zelf met gans de knie. Kom maar, wat ga helpen? En burmen kool. Voor instrumenten. Dat weer het centen. Veel schuiven leven. De kele dood. Veel
zinnen zwemmen en Beurenkool. De schreeuwer was de stem, wit wils en half rum. Dan het witte maan, de hoge zeegraad. Daarom is ons schuim en Beurenkool eigen land. Kom maar binnenkomen. Nu kluizen niet, waar ben ik? Het is de zaten herbeneed. Hoe kan te schuimen en te beulen is? Zien die van de partie. De ganse kroeg steed op de kop. Dit is de gek verrucht. De kasteling zegt, zo gek, zo'n jong, dat heb ik Die nog nooit scheelt. Kom maar horen. Veel zinnen zwemmen en Beurenkool. Voor instrumenten, een veergangcenten. Veel schepen leven, de gele goal. Veel zinnen zwemmen en Beurenkool. De schreeuwer was de stem, met wild en half rum. Dan het witte maar Hoe is ie? de ogen Is ons schuim en Beurenkool, eigen land, verjelen hoog. alleen nog één keer. Veel zinnen zwemmen en Beurenkool. Voor instrumenten, een veergangcenten. Veel schepen leven, de gele goal. Veel zinnen zwemmen en Beurenkool. De schreeuwer was de stem, met wild en half rum. Dan het witte maar, de hoge zeegraad. Daarom is ons schuim en Beurenkool eigen land, verjelen hoog. Doe met aan deze zomer gaat, het heeft de ganse dag met zonneschijnen aan. Vandaag gaan we zitten nog. Ja, die hoge C die zit er nog al die optredens nog prachtig in. Geweldig. Dames en heren, Cartouche. En van Lummerig, gewoon van Maastricht. De stad van Sint-Servans, van de Mooswie, van Stadsprins Bastiaan en van Beirut plastic. Maar ook de stad waar die volgende dame vandaan komt, Saskia Teunis. Ja, goeiemiddag samen. We gaan dansen, we gaan een beetje wakker worden. Weer op keer weer vaste loven. He, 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 he. En laat die hennekes maar zien. Steek ze boven de kop. Het gaat te beginnen, wat feest we beminnen. Ja, weet je wat, je bekske bedacht, wat feest we beginnen. Ik gevel de kriebels, ik ben niet te houden. En die gaat zegt met die goeie goed bed besneed zijn kouwen. En dan op die zondagmorgen, de moos en trouw, geloven. Jong, de eerste toch echt met, hoop het weer komt uit die bed. Bekske hingel, klauwen, die geef, komt op niet diep verkleed. Open nog eens, herhaal, wakker weuren. Bekske aan doen en de wereld, de hupsen niet beloof. Ja, dat
vastelavond zie wil zingen wakker. Hey, hey. Alles rood, geen groentje kleur. En dat zelfs bij de vastelavondsfinale in Gulpen. Nou zijn we aan het zeuren. Nou zijn we aan het zeuren. Zie willen die kleuren. Het roet gelijk groen plak onder de schoen. Het zal niet lang duren. Ben aan het genieten, dat mag je best weten. Ben gans het gelaten in alle staten, spring door de straten. Voel me ik zo blij, bezeten. Met iets zo heen is genieten. Het zal aan geen zin mee, de moest nog een dag of twee. Zelfs alweer in bed en ik wil laat mich wel weten boe. Open ogens, hier haal wakker, wakker weuren. Persje aan doen en de wereld, de hups het niet beloof. Open ogens, hier haal wakker, wakker weuren. Persje aan doen en de wereld, dit is toch echt geen straf. Ja, goed, schwaar de regen een rutje. En schoon wakker weuren. Hup, hup, hup. En gewoon nog een eentje roepen. Zing al heb ik met de groepen. Open ogens, hier haal wakker, wakker weuren. Persje aan doen en de wereld, de hups het niet beloof. Open ogens, hier haal wakker, wakker weuren. Persje aan doen en de wereld, dit is toch echt geen straf. Open ogens, hier haal wakker, wakker weuren. Persje aan doen en de wereld, de hups het niet beloof. Open ogens, hier haal wakker, wakker weuren. Persje aan doen en de wereld, dit is toch echt geen straf. Ja, dat was wakker, wakker weuren. Eigenlijk heb ik altijd wel een beetje gedroomd bij het volgende liedje. En dat eigenlijk met iemand anders te zingen. Maar dat doen we niet. Maar we gaan het wel niet even repeteren. Als ik zeg, ja, ja, ja. Laten we maar komen, het ezelke. Zingen maar lekker met. De tekst is hier gemakkelijk, dus repeteren doen we niet. En wie weet gaat wat gaat gebeuren wat je nog niet weet. Let maar eens op, want je weet het met vastelavond. Alles mag, niks dat moet. En blijf bewegen krijgen we nog niet kijkt. En dan gaan we ervan genieten. Veel de nummers. Vastelavond. Ja, alleen met de vastelavond. Kom weer allemaal op stap. We zullen dus staan amuseren. En hangen oren aan de dag. Wilt jullie soms op verkleden? Daar heb je een goed idee. Wat doen we dan? Verkleed ik maar een 6 en
Super, super. Heerlijk toch? Toch hebben we ons Lea helemaal uit Horst gekomen. Gaat met ons mee kunnen rijden. Wat heb ik veel respect voor jullie. Hier in de regen, hier in Gulpen. Helaas dat het zo is. Die zon die had moeten schijnen. Maar goed, Maar al die zonnetjes die stonden, al die mensen hebben allemaal een zonnetje op het gezicht. Geweldig. en zo is dat. Wat leuk om een keer in het Maastrichts mee te mogen zingen. Ja. Het ezelke. En ik heb hier, dames en heren, een scepter in de hand. Gisteren stond ik nog bij de boerenfamilie. En in Den Hegelsum waar gisteravond de boer Piet, waar ze een scepter kwijt. Piet, hij is hier jong. En wij hebben goede afspraken, gaan we straks maken om dat ding weer terug te krijgen. Wij denken zelf aan een barbecue. Maar dan komen we samen wel uit. We gaan naar het volgende nummer, Saskia, en ik zou het heel leuk vinden Ja. als je dat liedje mee wilt zingen. Tuurlijk. 15 jaar geleden begon het eigenlijk allemaal met het liedje waar we nou mee verder gaan. Het Menke met een hamer, daar gaan we in. Ja. Roel, mag ik je broek, hè? En we pakken even die handjes. Als je geen paraplu vastzet natuurlijk. Ja, iedereen den heeft een menken in de kop. Omdat hij nooit wat zegt, velt hij ook nog aan verlof. Maar had er iets te vieren en smaakt het weer nog meer, dan zal hij ook eens lieren. Te veel is nog altijd verkeerd. En we gaan weer. Het menken met een hamer, dat heeft het al gedaan. Er niet maar iedere stier op ons bultje slaan. En niemand, nee niemand, die heeft de moeite gezien. Maar wat hij doet, dat zit geweldig in. Want elke slag is nergens schuld. Is wel van hem, maar zie dezelfde schuld. Het sloeg bij alles, geen rundje lieten staan. Nee, het menken met een hamer, dat heeft het weer gedaan. En dan gaan we. Hatja, tja, tja, tja. Hatja, tja, tja. Het gekke, ja dat is de slecht die geen aanvult. Die zien beslist niet mis, maar toch krijg je geen bult. Probeer het nou te snappen, want anders krijg je spier. Dan vallen er weer klappen, je raakt hem nooit meer kwijt. En dan gaan we weer. Het menken met een hamer, dat heeft het als gedaan. Die niet maar iedere stier op ons bultje slaan. En niemand, nee niemand, die heeft het moest gezien. Maar wat die doet, dat zit geweldig in. Want elke slag is nergens schuld. Is wel van hem, maar zie dezelfde schuld. Het sloeg bij alles, geen rundje lieten staan. Nee, het menken met een hamer, dat heeft het weer gedaan. Wat zei? Jullie naad, ik ook naad. Jazeker. Wat doen we goed met? En we gaan het nog iedere keer samen doen. Een menken met een hamer, een kuppel. Het menken met een hamer, dat heeft het al gedaan. Die blijft bij iedere stier op ons bultje slaan. En niemand, nee niemand, die heeft het moest gezien. Maar wat die doet, dat schiet geweldig in. Want elke slag is nergens schuld. Is wel van hem, maar zie dezelfde schuld. Het sloeg bij alles, geen rundje lieten staan. Nee, het menken met een hamer, dat heeft het weer gedaan. Wat zei het menken met de hamer? Roel, ik ga me verlaten. Mensen, hartstikke bedankt. Amuseer u. Dankjewel Saskia. Ja jongens en meisjes, dames en heren. Ik zei het net al, jullie naad, ik ook naad. Het volgende nummer, een nieuw liedje. Hier is het te doen. En dat klopt eigenlijk best wel goed. Hier is het te doen.
geen boete, vol een bak beslagen route. Omdat wie heer is niet vertrekt, zitten wij op ingeplekt. Nee, wij denken niet aan God, omdat wij samen heen binnenstonden. 1, 2, 3. Heer is het te dood, zoek maar nimmer wie. Heer is het te dood, het is nog drukker als de vorige keer. Heer is het te dood, al niet te graag en plaats meer vrij. We doen ouder ook nog mee, want Heer is het te dood. Sloep maar gauw aan in die regen, want Heer is het te dood. En zo is dat. In Gulpen is het vandaag te doen. Wij lopen over kop is echt waar, dus wij hebben het heel zwaar. En nee, wij zullen niet moeilijk doen over het rijden op ons school. En al duurt dat een kwartier, toch halen wij op nee weer bij. En dan gaan we 1, 2, 3. Hier is het te dood, zoek maar nimmer wie. Hier is het te dood, het is nog drukker als de vorige keer. Hier is het te dood, al niet te graag en plaats meer vrij. We doen ouder ook nog mee, want hier is het te dood. Sloep maar gauw aan in die regen, want hier is het te dood. En allemaal samen! Hier is het te dood, zoek maar nimmer wie. Hier is het te dood, het is nog drukker als de vorige keer. Hier is het te dood, al niet te graag en plaats meer vrij. We doen ouder ook nog mee, want hier is het te dood. Sloep maar gauw aan in die regen, want hier is het te dood. Sloep maar gauw aan in die regen, want hier is het te dood. Gulpen, bedankt en tot de volgende ronde. Alla. Hier is het zeker te doen vandaag. Roel Bakkes, dankjewel. Het was fantastisch. Merci. En ik ga gauw weer met een heel enthousiast trio uit de wereldstad Geleen. Fans, heurig. In de halffinale van het LVK hebben ze gestangen met een liedje over heggen en musje. Hier is warm welkom voor Mish Mash. Dat zie nog musje, hoe gaat de vierenveld zijn weer erbij. We amuseren ons en ondertussen vullen we ons wie een vogeltje zo vrij. Hoe heb je zien, dat zie nog musje, hoe gaat de vierenveld zijn weer erbij. We gooien ons die dagen schot op tussen en boeren zo ons vaste lavensnestje hier. Iedereen wil af en toe zijn ei kwijt. Wat jammer nu is dat niet helemaal lukt. Nu vult zich wie een vogel in de ruitiet. Na gelukkig komen al die verre terug. Kom zit toch niet zo met, vlieghoeden zing dan dit.
je bek is, dat kijkt er in het voorjaar immer weer. Omdat het niet voor hem gewoon te gek is, viert hij 3 dagen vastelavond met plezier. We weten wie het zegt en iedereen zingt met. Oh, heb je zin, dan zien ook musje. Hoe het de vierde veld, zijn weer erbij. We amuseren ons en ondertussen vullen we ons wie een veugeltje zo vrij. Oh, heb je zin, dan zien ook musje. Hoe het de vierde veld, zijn weer erbij. We gooien ons die dagen schot ertussen en boeien zo ons vaste lavensnestje hier. Want zit ze even in de put, denk dan nou ja, wat moe geflut. Dan komen we nog een keer, hè. Hoe heb je zien, daar zien nog musje. Hoe het de vierde veld, zijn weer erbij. We amuseren ons en ondertussen vullen we ons wie een veugeltje zo vrij. Hoe heb je zien, daar zien nog musje. Hoe het de vierde veld, zijn weer erbij. We gooien ons die dagen schot ertussen en boeien zo ons vaste lavensnestje hier. We gooien ons die dagen schot ertussen en boeien zo ons vaste lavensnestje hier. Ja, dankjewel. Oké, we gaan nu gaan doen. Dat is een medley en dat is van de Schriever uit Geleen. En dat heeft een paar keer een LVK gewonnen. En zieleetjes mogen voor hier zingen vandaag van Ben Erkens. Dat kunnen we. Oh, hij in de borst. Als de mik verstijst, dan kan ik plat krijgen ik. Dan zien we ons zo eigen en zeker doe en dik. Al ik de gekke vlot in een gekke bu. Raak ik dan gerust, hij zegt dat nog eens opnieuw. Maar als de mik verstijst, dan kan ik plat tegen ik. Dan zien we ons zo eigen en zeker doe en dik. Als de mik verstijst, dan kan ik plat tegen ik. Dan zien we ons zo eigen en zeker doe en dik. Kan ik de gekke vlot in een gekke buur. Raak ik dan gerust, hij zegt dat nog eens opnieuw. Maar als ze mij verstijst, dan kan ik plat tegen dik. Dan zien we ons zo eigen en zeker doe en dik. Dan zien we ons zo eigen en zeker doe en. Ik ben van slag, ik tik niet richtig. Het geen we zijn van oer en tiet. Het is de tijd van gewoon gekomen. Houd ik me stelkens van de komen. Ik ben van slag, ik tik niet richtig. Ik ben de tel alweer eens kwijt. Mij is een werken los, gesprongen in de schone vaste lavestiet. Dat doen we nog een keer. Ik ben van slag, ik tik niet richtig. Het kinderen zijn van oer en tiet. Het is de tijd van gewoon gekomen. Houd ik me stelkens van de domme. Ik ben van slag, ik tik niet richtig. Ik ben de tel alweer eens kwijt. Mij is een werken los, gesprongen in de schone vaste lavestiet. En het is droog. Gans Limburg is de grote buurt met duizenden artiesten. Een circus dat men nergens ziet, met kilometers piste. Rooit het op in elk café, in de straat een matinee. Al wat Limburg nooit in het vrijdag met LZ. Ik zou mijn Limburg nooit niet willen douchen. Dat regelt die me acht en niet bestaan. Zolang de dominee blijft douchen.
Dankjewel. En ik heb de eer om de groep aan te kondigen uit Oostra. En ik zit nog uit Oostbeekstaan. Geweldig. Het is een geweldige groep. Jongens en meisjes. Die kunnen geweldig zingen. Die hebben leuke liedjes. En die zien er vooral geweldig uit. Omdat de pakken weer gemaakt door Pieter Roberts. Hier is voor u Sifu. Ik kan niet blijven zitten, het zit onder mijn vel. Mijn spieren werden rammen als een gek. Gelukkig te wassen lopen, dan werden die al hel. Gelukkig weet ik waar we dan ligt. Ik kan er niets aan doen. Ik voel het van de matchot in de show. Vier zomer springen, we springen lachen in de lok. Je zakken door de knieën als we dit of niet zeggen. Van wassen lopen kriegen weer nooit genoeg. Zit ik erin te springen. Springen, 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 springen. Hey, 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 Ook door ze te pakken, dus houd het stevig vast. Zolang het vastelavond doen we zal. Maar stoer de ragen leuven en met dat schoot ik pas. Spring zo in een lange vrije val. Du kennst er niks aan doen. En wil ze van de badshot in de show. Vier zonnen springen. We springen lachen in de lok. Je zakken door de knieën als we dit of niet zeggen. Van wassen lopen kriegen we nooit genoeg. Zit ik erin te springen, van vuren is zo hingen. Springen, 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 springen. Vier zonnen springen. We springen lachen in de lok. Je zakken door de knieën als we dit of niet zeggen. Van wassen lopen kriegen we nooit genoeg. Zit ik erin te springen, van vuren is zo hingen. Springen, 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 springen. Hey, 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 hey. Dankjewel, Gulpen. Hoi! Ja, wat een geweldig enthousiasme van de jongens en meisjes. Geweldig. Sifu. Dat wordt lekker springen, maar wie is er met de stumming? Zo is het nog een beetje wie stum. Rood, rood, rood. Ah, dat gaat helemaal goed komen. Goed, dat kun je misschien strak nog even. De volgende artiest die ik voor u mag aankondigen is een nieuweling op de grote Gulpener Vastelandsfinale. Een hele enthousiaste jong uit de Parkstad. Hier komt voor u Patrick Pesch. Gulpen, goeiemiddag en Sifu, kom eens even op hier, zo'n groep. Daar is hier een vegelwekkers, honkelij. Het is niet zo lang geleden, hoppa. Op de dansvloer met ons twee. In gedachten gaan we terug. Ik wil die avond weer terug. Want toen ging het los. En ik word te klaar. En ik dacht toen, hey buddy, buddy, ho, buddy, buddy, hey buddy, buddy, ho. Die avond weer niet terug. En kom, we gaan een rijtje rijden. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Alles draait hier en nog sneller. Onder stress, onder stress, onder stress. Want een vrouw besteedt min wel dan tijd. Heel de dans lopen en we maken een sport door. En vervolgens nog een keer. Heel mijn wereld rijdt rond. En dit kuste smeekt spontaan op mijn mond. En toen ging het los. En ik word te klaar. Geweldig. En ik dacht toen, hey buddy, buddy, ho, buddy, buddy, hey buddy, buddy, ho. Die avond weer niet terug. En die
Gulpen. Ik wil nog allemaal vragen met die handjes. Die paraplu's toch allemaal. Van links naar rechts, van links naar rechts. En de golf even als zo'n seafood en golven. Veel gewoon kweken. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. En ik dacht toen, hey, buddy, buddy, ho, buddy, buddy, hey, buddy, buddy, ho. 10:20 wil ik terug. En lief Joop, ik wil toch een heel groot applaus voor ikzelf. En zo'n grote getal en dat soort weer applausje voor ikzelf. Het is niet zo lang geleden, op de dansvloer met ons twee. Mijn gedachten gaan weer terug. Ik wil die avond weer terug. Want toen ging het los. En ik word de kleur. Geweldig. En ik dacht toen, hey buddy, buddy, ho, buddy, buddy, hey buddy, buddy, ho. Die avond wil ik terug. En ik ga voor een rondje draaien. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Alles draait hier. Oh geweldig, nog een keer de andere kant op een rondje. Onder stress, onder stress, onder stress. Wat een vrouw besteed, wie wel rijdt op dit. En daar is hier voor de laatste keer nog op met z'n allen met die handjes. Van links naar rechts, van links naar rechts. En voor de laatste keer kwijken we nog uren nog halve. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. En ik dacht toen, hey buddy, buddy, ho, buddy, buddy, hey buddy, buddy, ho. 10:20 Gulpen brood. Ja, geweldig. Geef me gewoon een applaus, Patrick Pesch. Patrick, wie was het? Geweldig, geweldig, wow. Oh, en natuurlijk nog bedankt, Sifu. En dan gewoon ik alvast de volgende artiest aankondigen. Ik heb juist even met ik geoefend met Roert Sien de Rozen. Maar we kennen ook deze nog. Viva, oh. In de leren. Ah, geweldig. Kinderen die liedjes allemaal van Tai Tai nog. Dat zong ook John Koenen. En John is gewoon hier. Dus hier gaat zingen voor u. Hij is er, hè? Jazeker. Hij is er. Goedemiddag samen. Geef me het helder, hè? Hoi, hè? Hey, jongens, we beginnen met de Tiroler Ramba-Samba. Enkel verandert Tiroler Ramba-Samba. De kinderen dansen, just wie de Rumba-Tamba. Doe ik de schön, dan dansen nu de pit. Want de Woensdag wacht tot hij muzieken zit. Enkel verandert Tiroler Ramba-Samba. De kinderen dansen, just wie de Rumba-Tamba. Doe ik de schön, dan dansen nu met pit. Want de Woensdag wacht tot hij muzieken zit. Caramba, caramba, feest op de playa. Overal gegeten, chili mexicana. Caramba, caramba, ho amigo ho. Buurtje rond en leef de koop in Mexico. Caramba, caramba, feest op de playa. Overal gegeten, chili mexicana. Caramba, caramba, ho amigo ho. Buurtje rond en leef de koop in Mexico. Viva, oh viva Tirol. In je leren bruikske bovenop de stoel. Ben je kletsen op een echt Tiroler bal. Een echt grote handen door het Franse dal. Viva,
Zo zonder vestje, nee, nee, dat is toch niet gezond. Hoe zie verschijnen, daar is het naad. Als zie verdwijnen, dan blijft alleen een gaat. Nu sticht de regen weer een hoogste. Als ze weer kroepen in de grond. Zo zonder jasje, zo zonder vestje. Nee, nee, dat is toch niet gezond. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bovenop de bergen, de Alpen, lopen alle kuikens stellig in een rij. Met een koeibellen maken ze muziek. Ze klingelen en klangelen en flansen tegelijk. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Ze klinken in de Alpen mee. Als de been begint te kriebelen en de bons binnenin. Dus het is meer te wiebelen, want de hups geen zin. De beesten gaan vervelen, weet niet wat ze ons doen. Kom nu maar naar rust en gewoon veel gaat erom doen. Kom nu maar samen, kom nu bijeen. Kijken nu schonkelen, dat is toch veel. Zing maar allemaal met hè. Een wals met Maria. En we lezen het duister. Geen tequila, niet voor de drank. Alleen voor te dansen en alleen voor de zang. Een wals met Maria. Geert die onder de straat. Ik ken even hoog, hè, jongens. Let op. Zit de avond zonder loog in vuur en vlam. Kunt een dag tot rust en kom ik in de ban. Van een leef met geschoen en fien wil heel mijn leven bij haar zien. Het is voor haar dat ik dit liedje zing. Roet, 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 roet zien de rozen. Rozen die ik aan dich wil geven. Want het geluk dragen zal en bij het licht van de mond fluister ik die naam. Goed, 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 goed zien de rozen. Rozen die ik aan dich wil geven. Want het geluk dragen zal en bij het licht van de mond fluister ik die naam. Dank u! Ja, maar zong. Dus staan jij stiekem te genieten in het heukske. Volgens moest ik ergens naartoe. Ja, ik wil geen ergens naartoe en de best hem vergeten. Heb je keersjes bij je? Jazeker, hallo maar. Oh, dan stap maar in. Kom een beetje heen, want Kom hij is het met me, glas. jongens. Dag Golga! Tingelingeling, jij kunt de Alpen Express. Tingelingeling, jij kunt Palau. Tingelingeling, parkeer naar oosten, rijd naar west. Kunt probeer ik langs het sleep maar om. Tingelingeling, jij kunt de Alpen Express. Tingelingeling,
nu zoeken gewoon. Vier zoeken achterin in de Polonaise trein. Boog naar links, boog naar rechts. En ze kakkelen veel weer met de Alpen Express. Het stal gehuurd van de Alpen Express. Is er met die trein al eens geweest? Het kostte geen gulden in de Alpen Express. Gratis en voor niks is het op feest. Hij en jong en dik en dun, dat is plaats voor iedereen. Die eens lekker route vol wil doen. Geen extra, geen stress in de Alpen Express. Stap maar in de land in Polonaise gewoon. Tingelingeling, hij kunt de Alpen Express. Tingelingeling, hij kunt Polen. Tingelingeling, hij gaat naar oost, hij gaat naar west. Kun voorbij die langs en sleep maar aan. Tingelingeling, hij kunt de Alpen Express. Tingelingeling, nu zie je hem gewoon. Vier zoeken achterin in de Polonaise trein. Boog naar links, boog naar rechts. En ze kakkelen veel weer met de Alpen Express. Jongens, maar even zwaaien. Laat die armpjes gaan. Hup, hup, hup. Geweldig! Heuvelop, heuvelop, ja, hier kunnen we vooral. Klinkt zijn bel, klinkt zijn fluit, dan gedeeld als berg en dal. Tingelingeling, hij kunt de Alpen Express. Tingelingeling, hij kunt vooral. Tingelingeling, hij gaat naar oost, hij gaat naar west. Kun voorbij de glans en sleep maar om. Tingelingeling, hij kunt de Alpen Express. Tingelingeling, nu zie je hem gewoon. Vier zoeken achterin in de Polonaise trein. Boog naar links, boog naar rechts. En ze kakkelen veel weer met de Alpen Express. Tingelingeling, hij kunt de Alpen Express. Tingelingeling, heeft goed Polen. Tingelingeling, hij gaat naar oost, hij gaat naar west. Kun voorbij de glans en sleep maar om. Tingelingeling, hij kunt de Alpen Express. Tingelingeling, nu zie je hem gewoon. Vier zoeken achterin in de Polonaise trein. Boog naar links, boog naar rechts. En ze kakkelen veel weer met de Alpen Express. Boog naar links, boog naar links, boog naar rechts, boog naar rechts. En ze kakkelen veel weer met de Alpen Express. Laat ik huren voor John Koenen! Laat ik jullie nog kijken. Dank je, dank je. Geweldig, John! Dat Goed zo. doet het extra! Absoluut. Goh, heerlijk. Wat vind ik het chic dat je allemaal gekomen bent. Hoi allemaal, gaat je met me twinkelen? Pak ik lekker vast, wordt het lekker warm. Daar gaan we. Het ganse jaar wordt dan al die goed geloerd. Die best wie ze zeggen, de kees op de toert. Die gewoon zeg je beste naar boven en mij. Die kleuren, die schilderen ieder gezicht. Door die club hij alles draait daar goed de maat. En wordt er al geuvel niks anders gepraat. Lekker. Hij stuurt de bis en krijg ik twinkels in die ogen.
super, jongens. Echt geweldig. En als ik zo nog eens kijk en ik denk aan vastelavond en het is al bijna weer gedaan, dan krijg ik alweer die kriebeltjes. Ik zie dat mijn jas zich aan twee kanten niet open gedaan, maakt nog allemaal niks goed. Maar dan heb ik alweer dat gevoel voor volgende jaren. Dan komen die kriebeltjes alweer hè. En dan gaan we er weer voor. Want carnaval, vastelavond, dicht bis het. Dan gaan we. Helemaal, die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mijn hart op hoog. Als dichter bis ist mir gaat te beleven. Dat liet mich prüfen aan het leven wie den allerschönste wien. En dat gevoel dat stiet mich is, zo zou het altijd moeten zijn. Die wist het helemaal, die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Nou, ga allemaal met doen. Ik weet nog goed, de eerste keer had ik zo gehad, de smaak naar meer. Die roet geen groene kleuren en ik wist niet wat ik zag. En ieder jaar komt zich weer terug, straalt hij alles van geluk. Gewoon weer alle armen in de land. Voor dich kom alle vlaggen uit. Werd weer gezongen en gesprongen en geblazen op die toet. Die wist het helemaal, die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mijn hart op hoog. Als dichter bis ist weer gaat te beleven. De liet mich prüfen aan het leven wie den allerschönste wien. En dat gevoel dat stiet mich is, zo zou het altijd moeten zijn. Die wist het helemaal, die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Heerlijk. Morgens, wees nog een. Nu vraag mich echt niet wie het kind, waarom ik zo gelukkig ben. De hupste in mijn hartje een schoenplekje ingeschaard. Ik hoef er gar niks voor te doen, ik maak ze leven extra schoen. Ik zeg het dich, ik ben een glas apart. Die bist dat welke zonneschien. Ja, dat gevoel dat het bijzonder maakt om Limburger te zien. Die wist het helemaal, die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Die